vlag blijft naar beneden. Van Persie bedankt Theo Walcott voor de assist. En dan toch de marge vergroot. Wolverhampton liep wat meer vooruit en krijgt gelijk de deksel op de neus en hard ook. Prachtige bal op Walcott. En Van Persie gewoon simpel hard langs Hennessy. Er is voldoende ruimte voor zijn tweede in deze wedstrijd. Blijft het nog wel interessant om te zien of het nou buitenspel was, ja of nee. Maar zo komen we dat dus nooit te weten.